erbij. Met een oor erbij. Doe het op. Doe het op. Oh ja, nog. Een beetje. Wat is dat? Ja, oh ja. Hier, daar zijn maar even een titsie. Ja. Ja, dat ben je wel weer met mij, met mijn rekening. Ja, dat. Ja, ik ging een veromsje hebben en mij leefde daar door de hellie. En dan had een hond aan een kaart en ik heb op mijn schipjes. Hey. Ja, oh ja. Mag je een frommeske dus? Nee, nog net. Die heeft ze nog net meld. Het ligt heen net. Maar wel wakker op ziek? Nou, op ziek in groot wordt. Je moet het zien komen, hè? Ik ben net zoekende. Je moet het zien komen. Ik krijg even een vangen waar een soort van shit, dat is het. Maar hier maakt het vrouwtje eigenlijk bij in? Ja. Dit huisje? Nou ja, had er ooit een vrouwtje zich omgemeld, wel ja. En had het vrommers een terrasje hebben, nou dan zit ik thuis een keer opbroemd maken. Dat heb ik wel voor het vrouwtje. Ja, hè? Jawel. Maar die maakt mij al wat in de water letten, hè? Maar mijn aardappel en mijn gwort. Ja. Dus ik wil best een beetje skipper in, maar dat moet van beide kanten komen. Als zij nou in een hoer doet, dan doe ik het botten. Wat voor type vrouw mag het wezen? Ja. Dat maakt het me niks uit. Dat maakt het me niks uit. Wat voor kleur het heeft, dat maar een goed vang is. Van binnen maar goed zit. Dat scheelt nog heel wat. En voor de rest maakt het niks uit. En ze maar tevreden zijn met zichzelf. Maar tevreden zijn in het leven. Is dat een beetje? Ja, ik wel. Nou ja, als je de tweede schakel ontbreekt nog. Als je die maar er al naar bij. Mijn boerentje heen, dan is het klaar. Nou, maar een oproep dan, denk ik. Nou, dat krijgt wat waarde. Nou ja, hoe mij dat nou even bedoeld heeft. Ja. Nou ja, misschien dat ze dan zitten zien. Ja, nou, dan kun je altijd contact met me opnemen met hem. Ik weet net hoe dat gaat. We zetten er wel even een e-mailadres aan. Ja, dan maak je maar onder op Friesland met wat mail en wat belly. Met goed plat belly. Ja. En dan hoor je mij even zo'n ouderwetse brief schreeuwen, daar ben ik wel wat voor. Maar een fotootje staat erbij, maar dat maakt hem zelf weer maar weten. Maar al een beetje in mijn leeftijdscategorie bij. Je mag allemaal doen wat je willen. Ik jou hem de keus. Nee, dan verzamelen wij de reacties wel, dan geven we naar buiten. Oh, zo? Ja, toch? Ja, dat mag ik. Dan was het zelf maar niet ziekje voor Ja, nou, dan zullen we dat op een goede jongen even trospeten. Ja. Hey? Nou, dan maakt ze al reageren, maar dan heb ik nog niks van. Nee. Dan zou ver in je wijden. Ja, toch? Als die ene maar net denkt van, nou, misschien ben je er zo ver meer wijden. Nee, mooi schreeuwen. Ja. Goed zo. Oh ja. Komt u binnen, dokter? Ja, het is een oud huis. Ik ben rillerig. In eten heb ik geen zin. Misschien kan ik ergens niet tegen. Ik voel me niet op mijn gemak. Geen 2 minuten kan ik stilzitten. Nee, ik krijg geen bezoek. Toch lijkt het vaak of ik iets hoor. Ik slaap niet goed. Ja, ik droom veel. Er spookt van alles door mijn hoofd. Denkt u dat het verbeelding is? Dokter, waar bent u?
Dit ben een peer van mijn pop-up boeken, of de interactieve boeken. Boeken waar je met watje kennen. Ik heb wel enig boeken van bands, ze zijn er van volwassenen, maar die heb ik net. Ik heb me beperkt tot de Benne pop-up boeken. Wat vind je nou mooi aan een pop-up boek? Ja, gewoon de verrassing die erin zit. Een bladje die je hebt door wat er dan uitkomt springen uit zo'n plaatsje. Want dat is het eigenlijk, hè? Het popt up, het komt omheen. Dus ja, dat is gewoon geweldig. En hoe vaker als het beslist, hoe meer details er beslist en hoe leuker dat ze binnen. Ja, mijn twee kleindochters hier binnen, dan de oudste die is nog haast 3. Nou, die vindt het prachtig natuurlijk om die boeken te beschermen. Daar zit ik heel voorzichtig mee, dus misschien heeft ze dat wel van mij erft. Ik is een platbekpadden en ik eet vliegen, zei hij. Wat eet jij, krokodil? Ik eet sappige platbekpaddas, zei die krokodil en wie is scherpwit tanden. De laatste die kregen had, dat is een hele mooie uit Zuid-Afrika. Dus dat is een hele bijzondere, een prachtige taal erin. Die platbekpadden schrik gewoon bijna boegelam. Hij tuit zijn lippen en maakt vinnig zijn mond kool rond. Oh, ik heb lang Klaas een van hullen gezien, zei hij. En spring in die dam met een groot plons.